En Joert giet het over ballen. En ik ga een speciale gast. En dat is Joert. Ja, Gert Mekkers. Gert. En van waar was de etens hier? Ja, voor Jolanda Verganet. En waarom? Ja, Jolanda Verganet ken ik al 20 jaar en ik krijg dansles van haar en ik vind haar een fantastische vrouw. Reden genoeg. Dat bent Joert. Douche en lekker eten maar uitzen. Dus we bakken ballen en wij bibben dan. Bij bakkerij Kluft in Makkum. Want die bakt speciale ballen. Ferdy. Hey, Hoi. Leidse. Dit is mijn speciale gast hier. Hey, ik ben hallo. Gert. Hi. Hey, Dit is welkom, Gert. welkom. Ferdy. Wat voor ballen bak je dan? Wij bakken deze ballen. Wat is dat, deze ballen? Ja, deze ballen, dat is eigenlijk een ballen die het riest is, zonder gist, want dat is normaal gesproken het riesmiddel. Ja. En dat vervangen wij door deze. Wat is deze precies dan? Fruit, maar Ja. wetter, dat Ja. begint te gisten. En uiteindelijk gooien we er mol bij en dat is dus basiswest voor de deze. Oké. En daar zijn we nou 4 letten nog steeds mee bezig. En dit is voor jou hier, hoor. En dit is 4 hier al, ja. Nou ja, de cultuur dan, hè. Wij vullen het steeds aan en we hellen er steeds weer wat uit. Wij beginnen met deze ballen en ik ben benijd hoe je die ballen bakst. Dat is wel een werk. Oké. Zo, en nou? Nou geven we het even wezen. Oké. Hoeveel? 200 gram. En dan heb ik bloem, hebben we. Perfect, ja. Moest je ook bloem even in de kuip gooien? Ja, dit komt. Ja, die. Kijk, En die die lissen. de lietse Die. machine, ja. En hier erin. Oké, en dit ken ik gewoon al. Ja, dit in de gewoon op. Prima. Start, dat is een mengmachine. En dan laten we hem een uur staan. Dit is het deeg. Ja, Dit is mooi, hè? super. Dat is roeken. Roekst het nou al. Begin het even afwegen. Oh, op de gram precies. Zo. En dan gooien we hier even wat roggebloem op de bank zo. Ja, En dat heb ik zien lezen. Dat laat zien, ja. Kerst u dit ik Ik ga het proberen, ja. Ja? Maar wanneer- doordrukken. En dan krijg je zo een checkje omdraaien. Wat net te strak, hè? Er moet wat lucht in blijven. Als je deze bal dus bakt is, dan just ik wel hier en daar een beetje een gatje zitten. Oké, ik neem nou even een stokbal met je. En dat Ja? is dit de Franse methode. Omdraaien. Is dat zo'n Fransman leert? Ik heb 3 hier met Frans maar samenwerken. Ja. En die zien heid hier in bakkerij en die het van mij leert zijn. Ja. Hoe lang nog, Ferry? Nou, dat was even zien. Ik denk het heeft nog zo'n 12 uur stond. Ik kan het even zien. Oh, nou mooi. Ja, dat ziet er mooi uit. Wat moet er nou nog gebeuren dan? We moeten ze even snijden. Hoe gaat Pats, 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 pats. En waarvoor is het nou dat het zijn insnijdt? Is het voor de sier of? Nou, net helemaal. Als je uiteindelijk, als je net snijden zoest, dan blijft hij dus bol, maar dan wil er ergens scoren. Want hij moet zijn kracht kwijt. Ja. Nou, en dat ontspanst eigenlijk maar zo'n sneetje. Perfect. Nou, doe ik de oven even in. Daar gaat het. Hoppa. Ja, perfect. Ja, daar gaat het. Nou, dit is het. Fantastisch. Ja, dat dacht ik. Ja, ballen is warm. De warme bakker. Nou, Rijtje, dan moest je de bal maar even meenemen. Nou, ik heb het wel, joh. Ja? Fantastisch. Die neemt van mij. Hartelijk bedankt. Ja, doe bedankt. Ja, ik Doe vond het bedankt. leuk. Ik vond het leuk. En dat is die wederhelft. Dat is niet over de helft. Hey, Rijs, Ik bedank, hartstikke hè. bedankt, Tot morgen. fantastisch. Ja. Dank u wel. En dan krijg ik nog ballen mee. En nu kist hem dagen. Oh, ja, mooi. Hartstikke bedankt. Dat was heel leerzaam. Hey, Het is een hele fijne zo dag. zo nog Oké, een Dankjewel. maniertje, hè? Oké. dag hoor. Nou Gert, jongen, dan staan we hier in Snits Ja. om Jolanda Verganet te verrassen. Het wordt leuk. Hallo Jolanda. Hi, Gert. Ik heb een verrassing voor jou. Een verrassing voor mij. Ja. En dat is?
Nou, lieve Jolanda, ik ken je al 20 jaar. Ja. En ik heb al heel lang dansles van jou. Ja. En ik vind het fijn om jou eens een keertje in het zonnetje te zetten. En ik wilde je verrassen om samen met Rijtse eten te maken. Oh, wat leuk. Alsjeblieft, Wat dit vind is je- even jou. Oh, wat leuk. Dit vind ik echt heel erg Verrassing. leuk. Kijk, wat leuk. Wat is dit leuk, hè? Ja, je verrast ons altijd, maar nu verrassen we jou. Oh, dat vind ik verras echt jou leuk, even. want ik vind het eten bij het plein vind ik altijd super. Nou, goeiedag. Oh, Rijtse. Wat is dit leuk. Jolanda. Emotie? Ja, dat is een beetje emotie. Dat vind ik dit Een leuk. liedstutje? Ja. Dit weer een verrassing. Ik ken Jolanda al meer dan 20 jaar. En ik heb met een onderbreking heb ik al heel lang heb ik al dansles van haar. Ik heb 3 jaar geleden heb ik toch wel de dansen weer opgepakt. Want dat is eigenlijk een beetje mijn passie en dat liet me niet meer rust. Ik denk zo, nu wordt het tijd om weer te beginnen. En uiteindelijk zeg maar, kwam ik toch weer bij Jolanda uit. Ik heb Gekke 3 jaar geleden leren kennen tijdens mijn zoektocht naar een danspartner. En Jolanda Vergonet die heeft mij daar ook bij geholpen. Ja. In het begin waren we alleen maar danspartners en van die geleden is er toch iets heel moois van gegroeid. We zijn nu partners. Jolanda is heel bijzonder. Ze is heel erg enthousiast en zij is heel positief. Toen ons dansseizoen weer begon, toen was Jolanda gelijk zo enthousiast dat ze vergeten was zeg maar, dat de les al afgelopen was en we waren zo een kwartier verder. Dus dat is kenmerkend voor Jolanda, hoe enthousiast ze eigenlijk met het vak bezig is. Zij heeft toch wel iets, nou ja, ze blijft dan ook een beetje in de schaduw van de dansschool en op de achtergrond. En vandaar dat ik dacht van, nou ja, het wordt tijd om haar even wat meer op de voorgrond te halen. Daar staan we hier. In een kookstudio lokaal 54 in Snits. Een geweldige locatie. We hebben natuurlijk heel nottigair uit de vorm kennen. En wat geven we dan jullie meisje voor, wat zou we zeggen, U's Jolanda? Zullen we dat maar zeggen? Een heerlijke, ouderwetse siepelsap. En die maken ze natuurlijk van siepels. Hier hebben ze. Lekker bouillon. Er komt cheese bij. En wat heeft die ballen er nou maar te krijgen? Oh, ook brood bij, ja. Ja, er zit een stukje ballenbolen, Ja, maar ja, een beetje ja, cheese ja, dan. ja. Dan wordt lekker die zachte cheese, die smelt zo heerlijk en lekker. Over die bal, die droeit er boven niet zo'n mooie grote sapkop. Siepelsap. Siepelsap. Het is toch een beetje Frans, joh. Nou, Ja. Franse stakballen zaten erbij. En, we gaan maar terug, we maken een mooie maaltijdsalade van. Een lekkere grote salade. En die maken van alle lekkere slaasoorten. Witlofhakker erbij. En appeltjes doen we direct terug in. En dat combineren we met ei. Franse ei. Marguerite de Canard. Maar ze een enorme dikke vetlager op. Want vet, dat jouw smaak. En dat kunnen we proeven laten. Dus, genoeg dingen om te doen, jongen. Nou, lijkt me wel. En dan weet ik natuurlijk, wordt er best een kei in douchen, want ja, dat moet zo wezen. Maar best ik een beetje een keukenprins of... Nou, misschien geen keukenprins, maar ik kan wel redelijk goed koken, ja. Ik vind het wel het leukste om het samen te doen. Dat treft, dan gaan we nou te gaan aan de slag. Oké, Gert, de siepelsap, een Franse siepelsap. Nou, daar komen natuurlijk siepels in. Als het ook die even skin maakt, wordt ik graag even de rok eromheen, de skiel er even aan. En dan snij ik ze haast in, maar dan komt ik knivlok in, want er komt een peertjentjes, dat jetsa. Maakt ik die even skin. Ja, er komen zo'n siepels in, voor snijwerk. Hè? En waar komt dan die leefde van een douche bij, nou? Ja, dat is een beetje moeilijk te zeggen. Dat zit gewoon geloof ik een beetje in je. Dat krijg je mee. Hè? Dat is ja, ritmegevoel en emotie die daar een rol speelt. En dat is ook iets zeg maar, wat je gewoon lekker met z'n tweeën kunt doen. Het moet uit jezelf komen. Het moet niet een choreografie zijn. Douchen komt vanuit je hart. Ja. Dat is met koken ook zo. Dat klopt. We maken gauw de siepelsap aan. Zeg het, ik heb een prachtige pan, een mooie
Dit is een pannen, een stevige in. En wat door dit schoon is, maar ik het heel iets pitje ga ik al even omzetten. En die stiert dan die want die pannen die moet heel lang volgloeien, moet vullen. Zie. Ja. Helemaal warm, dat maak ik. Dan heb ik altijd een zesde boerenboeter. Ik heb toch vast voor mij eventjes 2 bladjes laurier, net van de hele grote. Ja? Even zien, dan komen eerst de siepels erin. En nogmaals een beetje zwitten. Maar net bakken. Dan hebben we hier de kriegblok. Die ken de ik terug. Door de laurier er maar in. Even omrieden. Roekt lekker, hè? Hey. Heerlijk. Ja. Dan doe ik even de tomatenpuree erbij. En dan een beetje lazerieren, ja. En dan komt er wat olie uit. Dan giet het zoeren er wat uit. Dan krijg je zo'n zoere saus. Dan doe ik er even een schepje blom terug. Net de volle. Dan doe ik er even wat wien bij. Zo. Een beetje. Oké. Mooi met over. Dan heb je mij gevraagd waar mijn passie voor dansen vandaan komt. Maar waar komt jouw passie voor het koken eigenlijk vandaan? Dat zit me in het bloed, hè? Ja. Dat zit me in het bloed, hè? En wie al van lieds, jonkje, altijd een eten. Altijd bij mij onder de pan, man, wat eten we altijd. Dus ja, dat zit erin. En dan wie is dat lieds, jonkje, al aan het doen? Ja, ik heb er wel eens foto's van. Is daar ook foto's van? Ja, ik heb er wel eens foto's van. Dat was ik een jaar of 4, 5 of zo. En dan al doen ze. Ja, dat was, ja. Hoe is dan net dansleraar worden? Nou, misschien hadden we ooit wat gekund, ja. Maar, Is dat nog een wens? nee. Dat net meer. Nee, dat is geen wens meer, nee. We doen de bouillon erbij. Zie, nou begint het erop te likje. Ah, kijk eens. Echte bouillon, hè? Alles erin. Ja. We laten het gewoon 3 uren staan. Zuntjes. En dan giet het maar terug en dan komt die siepelsmaak helemaal vrij. En dan komt er bovenop een stukje ballen. De ballen van Freddy. En die doen we lekker cheese doorheen en dan in zijn kop. Lekker dreig. Maar wel lekker. Dus eerst even die ballen maken. Zetten we dat vast? Ja, is goed. Doen we. Die ballen, die leggen we zo op het bakplaatje. En dan hebben we even cheese. Zo. En dan doe ik de cheese, die doen we er zo bovenop. En dan zetten we hem even in de oven. En dan smelt het mooi. En dan komt dat mooie kopje sap. En dan lezen we dat lekkere stukje ballen er even bovenop. En wat ballen erbij gezet. Ja, zo is het goed. Ja, dat doe ik. Simpel zo. Maak ze maar stikken wat. Nou, eens kijken. Pak ik deze bal even. En deze die snij ik even in blokjes. Wat ga je daarmee doen dan? Nou, wij krijgen straks dit door vooral. En dan hebben we als hoofdgerecht hebben we die salade. En dan doen we mooie croutons bij. Dan pakken we die ballen en die doen we eventjes in de olijfolie. En dan een beetje knapperig bakken. En dan een beetje zout eroverheen. Dan is maar zo'n salade aan het eten. En dan komt er af en toe zo'n krakje voorbij. Hè? Is lekker, joh. Mooie blokjes. Dan hebben we die gekleerd en dan kunnen we nou haast beginnen met de salade. Want dit stiet al gekleerd, sap stiet op. En dan kunnen we de salade maken. Passie gemaakt. Dat is het. De salade. De salade van Margrethe Canaert aan de eind. Maar als Toon nou even die croutons bakken wordt, Ja. in olijfolie. Ja. En dan eerst een beetje heet willen letten. Dan doen we erachter een beetje zout op. Dan doe ik even de Margrethe Canaert. Er zit een allemachtige laag vet op. En dat moet eerst insnijden. Want het is krek zoals bij die ballen van de moon. Ons komt er spanning op, is het wel? Dan doe ik hier eventjes een beetje zout en peper op. Eigenwijze mons, hè? Zo. Zo. Dan doe ik de einde er in.
En altijd eerst op de vetkant bakken. En dan bakt het vet lekker uit. Kerst het wat, dat op schutje. Oh, het begint te liggen. Dan zit wat doenzerit erin zitten, hè? Dat Ja. kan volgens, hè? Tje, dus zo. Zo, en dan... Ja, bij mij gaat het helemaal over de wereld op een gegeven moment. Dat dan maar net. Nee, dan... Oh, hebben we er niks over gedaan. En dan mooi zuintjes ombreden. En dan eerst haal ik dat vet eruit. Dat pak ik dan nog eventjes uit als krokante kaartjes. Wat doe die appels even schillen? Dat is de beste. En dan na die tijd, maar dit boortje, liet ze bolletjes maken. Maar die hierin, man. Zo, zal ik even niet naar voren, man. Zo, die drukt er zo in en dan draaien. En dan krijg je dan lekker appeltje even, lekker bij die eieren en die knapperige dingetjes, dat zweert er wat bij. Is dat een feest? Ja, ik vind het wel mooi. Nee, ik vind het wel mooi. Ja, Nou, heerlijk. laten we het eens proberen. Doe dat maar even. Dan moet je even op die ei concentreren, want dat komt correct. Krijg je thuis wel eens wat mensen ziet in... Nou, een enkele keer wel, ja. Ja? Ja, niet zo heel grote groepen. Dat is leuk. Nou, ik vind het op zich wel leuk. Maar wat ik eigenlijk nog leuker vind, dat is eigenlijk narijden en afwassen. Wat zeg je? Ja, gewoon lekker afwassen. Dat vind je nou het Ja, leukste? dat vind ik, nou, dat is niet leuk, maar dat is wel Hij vindt afwas heel leuk. een van de leuke dingen. Waarom vind je dat leuk dan? Nou, dat is eigenlijk een beetje een sociale bezigheid. Dan kun je lekker met z'n tweeën nog even napraten en zo. En ja. Ja, maar ik vind het je mooi hoor. Dat is heel afwas. Nou, ja. Zo vind je het leuk. Ja. Nou, weet je wat? Dan doe je nog eerst even de afwas. Hè? Hebben we dat ik maar weer geleerd. Oké. Ja toch? Ja, is ik goed. ben net ook een ander mens, maar dit moet even rusten. Want dat vlees, dat had natuurlijk alle spanning krijgen. Dus in één keer in die hitte boeten, dus dan trekt dat helemaal samen en dan moet je dat even rusten leggen. Minstens 20 minuten. En het lauwst even een beetje in de aluminiumfolie. En dan kan je het mooi snijden. Dan wordt het heerlijk op die sla. Zo, we gaan er bij Rob. Ja, dat is een prima idee. Ja? Ja. Doe ik even een glas. Want ik heb hier een heel leuk wienlokaal zien. Oké. Dat treft. Nemen we even een borreltje maar zien draaien. Proost, Gert. Proost. Hey, bedankt voor de leuke verrassing. Super. Ja? Graag gedaan. Heel graag gedaan. Wie is Heerlijk. echt verrast? Ja, ik ben echt verrast. Keert net dacht. Nee, hè? Nee. Maar hij vindt het zo geweldig. Dat is toch zo goed doen, juist. Oh, lief. En, het is ik zo, dan heb ik een danspartner voor hem regelen. Ja, keken. Ja, hoe Heel heeft dat, leuk. hoe heeft dat hier? Heeft die twee best wel een super koppelaar? Een super koppelaar. Wat ze wezen. Ja? Ja, ze passen echt perfect bij elkaar. Echt. Is het dan? Ja, sorry. Gert bellen en ze weer qua leeftijd wie het past het bij elkaar, qua lengte past het bij elkaar. Maar ik de meesten, je zegt dat vaak gelijkgestemd. Denken, oh, dat is een leuke man, daar moet een leuke vrouw bij. Ja. Nou, en dat weer bij Gert. Maar is het dan zo dat met dat douchen, dat er dan zoveel emotie loskomt, dat de meesten, dat je die dan bij elkaar komen zeggen? Absoluut. Ja, hè? Absoluut. Dat kan je zien aan het stijl. Hartstikke lief. En weet Ja? je, dat is Doonsje. Het is net alleen nog maar pasjes dwan. Maar het is lol aan mij elkaar. Het is het plezier aan mij elkaar. Het is het fijn vinden. Ja, dat vind ik. Ja, want wat ik nou zo mooi vind, Joert, deze man had passie voor het douchen. Je zit nog hier, we gaan bakken gewoon met passie. Ja, Nou, ja. het liet mij ik net onverschillig. Nee, daarom. Maar we hebben een prachtige dag, jongen. Weet je wat de passie van al deze beroepen is? Meesken. Nou, vertel dan. Nou, de meesken, dat is het belangrijkste. Je docht het bij de meesken. Ja. En de meesken, als je van meesken horen, dan hoor je van dan maak je mooi bollen. En dan hoor je van koken en dan hoor je van doosje en dan vind je alles. Dat is het. Denk ik. Jij voeren wij helemaal niet meer rond tafel. Nee. Frieske sippelsap. Geweldig. Natuurlijk, ballen erbij, ballen erin, lekkere Wat sippelsap. heerlijk. Heerlijk, hè? Ja, nou, neem het ervan, hè. Oh, lekker. Dat vind ik zo lekker. Wat word ik verwend, Gert? En rijdt ze? Ja, maar Geweldig. hij had het regelen. Geweldig. Super. Echt een verrassing. Ik denk dat wij tegenwoordig de beentjes maar eens even van de vloer maken.
Muziek. Fantastisch! Geweldig! Geweldig, hè? Dat doensje. Maar nou liet ik het eten even doensje. Dus ik heb een heerlijke frisse salade. En dit is die ein. En die ein die moest mooi trancheren. En de kunst is om dat tint te doen. Dus scherpe messen. Mooi tinnen plakjes snijden. Dan pakken we de bonen. Die wietlof, dat is lekker, een beetje bitterker komt er dan in. En doe er maar een goede toef sla op, want we hebben door een haardgerucht, een maaltijdsalade. Daar komt de ei erop. Lekker een beetje nonchalant. Net denken van, het moet zo lezen. Nee, laat het maar lekker vallen. Het valt zo, het valt en dan is het goed. Klaar. Dan doen we er even een paar stukjes tomaat terug. Want het jouwt het geheel krijgt even wat meer kleur. Verstop je er een paar aspergetjes tussen. Zwiert een appeltje tussen terug. We doen ze door de botten, zie je het voor? We doen ze doorheen. Nou, en dan doen we hier nog een beetje spekjes. Dan komt de balen van de bakker uit Makkum. Heerlijk. Een croutonsje. En als allerlaatste een paar druppeltjes dressing. Een Frieske tango. Nou, maar ze zien een heerlijke salade van ein. Die tamme ein. Lekker croutonsjes, appeltjes, lekkere frisse slaat. En ik zou zeggen, dat zaten we eigenlijk de hele dag al door. Of net, Gert? Ja. We genieten ervan. Heerlijk. Zeker Af weten. en. Lekker glas wien. Hartstikke bedankt. Nou, mooi stuk balen. Lekker, hè? Neem het ervan. Gert. Lekker eten, jongens. Heerlijk, hè? Ik heb altijd, nou, oren van het programma, jou diegene waar het eigenlijk een beetje om draait, ook een speciaal cadeautje. Jongen, jongen. En ik heb een heel leuk cadeautje voor die. Iets heel speciaals. Nou, dat is leuk. Het is namelijk zo, deze man, die wil graag een wasje. Dus dat komt goed uit. En daarom laten we hem de afwas doen en dan nemen wij nog een windje. Ja. En dan weer dit, een prachtige aflevering van Lekker Eten Marijtje. Onder een andere keer. Hoi! Hoi. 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 Hey, bedankt hè. Hier nu aan jongen, hè? Bedankt voor het leuke cadeautje. Nou, en wij doen ze nog een keer. Saai is het.